echt zo staan. Ik denk, oh wacht, dat had die grote poes bezig. Ja, Het zal toch niet onderweg zijn? er kan er maar één de grootste hebben en dat is altijd Joost Smeets. Ja, oké. Hé, maar is dit nou zo'n pedelec? Nee, Niet. dat is gewoon met benenkracht. Er zit helemaal geen meterke op. Nee, dat is niet gek. God, maar ja man, wat een snelheid. Zo oud ben ik nog gaan. Pas op, dan komen die waar ik afgeschud heb. Oei oei. Ja, sorry voor het interview. Want iemand die met een tietrit bezig is volgens mij. Ja, die hebben een hekel aan me. Ja. Ja, zeker. Als ze goede been had, dan heb ze er wind met. Dan zit ze goed in het zadel. En dan gaat je bij zo even in het wiel zitten. Tuurlijk. Dat is toch misselijk en een beetje goed met de werklijn aan en met de boodschappen thuis achterover. Weet je wat stoppen dan is? Nee, maar dat Even bellen. Ja. Gewoon die 6.000 euro wat ze moest gegeven hebben, gewoon in één keer de log in. Ik kijk nou weer naar hem, want dit is precies die nummer, hè jong. Dat vind ik geweldig. Ik kom hier keer zo. En dat vind ik geweldig. Het mooiste van Limburgs mooiste. Ja. Ja, 3-0. En dan hebben ze de Amsterdam Goldrace voor de amateur. Ja. Ja, die zit op mijn parcours, dus dan is het er maar even aanpikken. In de werklier. Ja, tuurlijk. Een beetje neutraal blijven. Met reclame lopen we verschrikkelijk. Maar even, nou we ook toch, wat een fantastische, zonder reclame te maken, maar een fantastische fiets. Want dat Susseneduk, dit is een, wie noemt ze dit? Een tourfiets? Dit is een racefiets en dan hebben we spalborden en een rechtstuur en een bagagedrager op te zitten. Dus een normale racefiets heb je eigenlijk Ja. nodig. Ja. Ja, want er zit geen bal op, hè? Ja, moest hè. Hey. Ik heb het niet gezien. Ja, maar dat is Italiaans design, hè. Dat moest toch niet zien, hè. Nee, dat moest we hebben, hè. Oh, wat leuk, en dat werkt. Ja, vind ik dit niet heel geweldig, maar... Dan moet even, moet even met aandacht tikken. Dat valt nog helemaal niet zo mee als ze achter zo'n tietrijder wie net aanreizen. Als het op gang is, dan gaat dat wel. En dan moet een beetje getraind zijn natuurlijk. Anders werkt het niet. En het trainen, dat doet je met woon-werkverkeer? Woonwerkverkeer, ja. En in elk geval, hoeveel kilometer zien dat? Dat is 20 in, 20 terug. Als ze dat dit vandaag dus. Ja, toch 200 om de week of soms 240. Hangt er vanaf. Ja, dat is het gewoon een paar jaar en dan krijg je conditie. Dus je hebt minder CO2-uitstoot. Dus, Hoe lang doet je dat al? Ik ben 58, 2008 ben ik begonnen hier. Dat is wel 12, ja, 14 jaar, hè. 14e jaar, ja. En is dat dan niet 's ochtends dat ze dan op de fiets naar het werk zit? Dat ze denkt van ja, dan kom ik dadelijk helemaal klef aan en bezwijt. Ja, in En... het begin, als ze niet getraind is, heb ze dat. Maar als ze op een gegeven moment meer getraind is, dan heb ze minder. Dit is hier nu weinig wel, maar het is echt warm, het is benauwd. Ja, maar je ziet nou op weg naar huis. Maar ja, we binnen thuis. Maar verder heb ze nee, ze weten nauwelijks. Maar dus ze zullen ook nooit tegenkomen ergens in Frankrijk een berg fietsend nee. Moet ik wel denk ik toch nog wel eens een keer doen. Moet toch wel al het bewijs opgehaald. Of er van toe. Of er van toe, morgen toe. Van toe is ook ruig hier. Ja, dat is ook die Nederlandse organisaties die daar voor kanker en ALS ritten organiseren. Ja, moet je toch wel eens een keer doen. Kijken wat je weer bent. Goed met dat fietsje. Ja, tuurlijk, zo. Maar wat voor kleding dan? Gewoon een... Gewoon een katoenen broek en een poloshirt. Ja. En ook geen... niet vast aan de pedalen. Nee, Wat doet je voor werk als ik vroeg me? ik verkoop autobanden. Oké. Wie duist dat? Ja, ze zit op kantoor natuurlijk, hè. Nee, dochter gaan ze dag niks, althans dat zeggen die anderen, maar goed. Dat is lolly voor hun. En dan is ze een beetje bekend en dan komt de lui vanzelf op de gaan. Dus heeft ze de relatie op gang natuurlijk. Hè. Dus er moest wel een netwerk hebben. Ja, met een boodschap in de oren. Hè. En is dat dan inkoop en verkoop? Nee, ik verkoop alleen maar. Oh. En aan Jan Alleman. Jan en Alleman? Ja. Dus ook aan gewoon als ik door met een uitje Als kom? een tractor of een uitje of een leaseauto, neem maar een leaseauto. Ja. Dan komt er alleen bij mij, ja. Geen probleem.
even zonder namen te noemen, in welke plaats zit je? In heel Limburg op 6 plaatsen. Maar je zei net van, iedere dag 20 kilometer heen, 20 Ja, kilometer ik terug. kom in Voerendaal. In Voelender. Voerendaal. Daar zit je eigenlijk op kantoor. Ja, daar, op het hoofdkantoor ook nog, ja. Maar dat bedrijf, dat heeft nog 5 andere vestigingen in. Oké. Limburg. Nou is het me helder. Hey, en heb je ook een wederhelft? Ja, ik heb ook een wederhelft. Heb je ook kinder? Nee, ik ben wel stiefvader. Oké. Of noem je stiefvader. Noemen ze dat tegenwoordig ook niet bonusvader of zo? Ja, dat is niet te populair. Nee, gewoon stiefvader. Maar goed, dat zeg ik van nooit. Stiefvader heb ik altijd een beetje, dat vond ik ook altijd wel een beetje stief klinken. Ja, nee, dat klopt ook waar. Ik maak toch alleen maar grapjes hier. Ja? Ja, ja. Als ik het gesprek serieus ga aanzetten, dan kan ik toch stiefvader moet ik eens hebben. Is dat niet heel lastig? Want hoe lang heb je al een relatie met de dame waar... Dat is mijn tweede vrouw, die heeft een dochter, dus dan is dat al van, dan moet ik het even natuurlijk heel goed zeggen, 2001. Dus dat is ongeveer 21 jaar. En wat je nou net zei, over de stiefvader moet dus even een serieus gesprek met zich hebben. Dan is natuurlijk, dan kan de stiefdochter, die kan altijd zeggen van ja jongen, het is goed, maar de best toch niet mijn echte vader. Nee, zo zit het. Wordt nooit zo tegen de Na gebroed? 21 jaar zitten we zo, nee, we zijn in elkaar gebracht. Ah, Een beetje tegengas geven, allebei. oké. Nee, dat zit wel goed. Zit wel goed. Hey, en die ziet je getrouwd inmiddels, die andere? Nee. Nee, je ziet niet getrouwd. Want je zegt, dit is mijn tweede vrouw. De eerste keer wordt je wel getrouwd? Ook niet. Ook niet. Daar zit je niet zoveel in. In het instituut van het huwelijk. Nee, dat geeft niet meer of minder vertrouwen. Nee. Dat is wel een mooie uitspraak. Relatie is een kwestie van vertrouwen, of niet? Absoluut. En vertrouwen, Ruud. Klanten, moet ik even zwijgen. Tuurlijk. Ook dat is netwerk, hè. Kind studeren is geen probleem, maar als ze niet herkent, dan is Bouw toch een band op met tuurlijk. met die klanten. Ja. Hé, maar die wederhelft van u, die vriendin, is dat ook een fietser? Ja. Niet zo actief wie ik, maar ja, heb ik ook op de fiets gekregen, een sportieve fiets. Beetje trainen, hè, gewoon, dat is heel simpel. Gewoon die rondjes rijden iedere dag en dan is het goed voor het lichaam. Maar zit je je of dan niet altijd in te halen als je met haar wilt fietsen? Nou, volgens wij niet samen fietsen. Dus je met de fiets gaat er langzaam. Ja, je ziet wel even. Ja, we fietsen wel eens samen, maar meestal toch apart. Nee, als ik ga fietsen wil ik ook vaart maken. Dat Is dat dan ook zo dat als er een paar 100 meter hemisfeer op fietst, dat dan direct tuurlijk, dat hart hem door naartoe te fietsen? Maar daar zit ook een probleem bij de verkeersdeelnemer, de fietser ten opzichte van de personenauto. Als hij op de fiets zit, dan moet je zelf sneller maken. Als je op de fiets stil zit, vullen ze om, dat is logisch. Dat moet gaan niet meer op het verkeer gelet, hè? Want dan hebben ze direct een uitdaging. De wil gaat sneller trappen, de wil moest zich er wind in beuken, of ze hebben slagrijden bijvoorbeeld. Maar ook bijvoorbeeld als ze andere wielrenners zien, en dat is interessant, iedere dag. Wielrenners. Is dat maar een uitdaging, daar rieg het gaat toe. Ik rijd hem nooit wiel toe. Dat is een, ja, dan kunnen ze dus gevaar maken, dan hebben ze een drive, hebben ze het doel. Ja goed, dan hebben die gewoon oorkleppen op. Want de volgende vraag is dan... Maar autorijders hebben dat ook. Ik ben oud, ik rijd ook auto, ik rijd fiets. Als ze een auto zit, hebben ze de oorkleppen op en als ze op de fiets zit, hebben ze ze ook op. Klaar. Dat is heel simpel. Maar waarom is dat dan tegenwoordig zo'n ding? Ja, ze is er gewoon doen. Trek, hè. Als ze een beetje slang bent, dan springt dan een dure fiets en dan hebben ze een zonnebril op. Ik heb ze wel met masker. Ja, denk ik. En die kinderen er weer een wind door. Kinderen dag en nacht doen. Maar waarom is er zoveel te doen over die fietsers? Dat het zo'n azoek zien en dat er... Verkopen, hè. Wat bleef? Verkopen. Het is niet afremmen. Als een verkeerssituatie is hoe druk wordt, dan moet je ook eens voorrang geven. Geen voorrang geven wordt hoor. Dat wordt om de haverklap wordt het gewoon genegeerd.
En Of bijvoorbeeld- zelf op zo'n simpele route van hier naar Voerendaal en terug, dan zie je 20 overtredingen, grove. Zus gewoon. Dat is gewoon, ja, je weet wat het is, de maatschappij verhardt denk ik. Hè. Iedereen voor zich. Ik heb snelheid, ik wil door, ik wil niet remmen. Maar je hebt wel snelheid, maar je helpt toch nog wel aan. Ja, Ja? Dus niet over de rijbaan als er ook een fatsoenlijk fietspad is. nooit, never nooit niet. En ook niet als ze bijvoorbeeld, soms hebben ze links en rechts een fietspad. En dan moesten ze versteken, dan moesten ze met z'n tweeën aan één kant. En we doen sommige handige jongens, dan gaan ze al op 400, 600 meter van tevoren al Links links rijden. tegen het verkeer inrijden. Want dat laatste stuk is natuurlijk in één richting willen fietsen. Dan hoeven ze niet te stoppen.